Hey YouTube! Tof dat je weer kijkt naar een nieuwe review met Thomas Hoopt. Met de 200ste review. 200 reviews, 200 bier. Nou, eigenlijk een paar meer, omdat er ook een paar eindebeentjes tussen zaten. 1 jaar, 3 maand, dikke 150 abonnees. Gaat lekker. En dat komt allemaal dankzij jullie. Want ja, ik zit hier wel en ik klets wel en ik drink wel. En hartstikke tof en hartstikke gaaf. Maar jullie zijn degene die elke keer bekijken. Jullie zijn degene die abonneren. Jullie zijn degene die liken. Jullie zijn degene die de comments achterlaten. Ja, jullie zijn degene die het kanaal opbouwen. Ik geef er wel inderdaad wat filmpjes aan. Maar jullie zijn degene die de community maken. En dat vind ik echt super gaaf. En dat vind ik super tof. En daar wil ik jullie allemaal ontzettend voor bedanken. Blijf kijken, blijf liken, blijf abonneren, blijf comments achterlaten. Jongens, ik vind het nog steeds super gaaf. En ik vind het nog steeds super gaaf dat jullie elke keer weer kijken. Elke keer weer, ja, mee reviewen eigenlijk. Door de comments. Ja, tof. Ik vind het nog steeds super. Ik dacht, met 200 reviews moeten we ook wat leuks doen. En dankzij mede Biergeek Ferry heb ik dit bier hier staan. De Mind Your Step Double Bourbon Barrel Age van het Uiltje. Een Imperial Stout. Brewed with. Ik ga eerst even beter naar het logo kijken. Ik vind hem super. Imperial Stout brewed with juniper. Dat zijn jeneverbessen. En cranberries. Dry hopped with Columbus, Bramling X en coffee. Aged in bourbon barrels and released for the Elche Bar second year anniversary. So please mind your step. Ingredients. Water, barley, rye, oats. Cranberries, juniper berries, coffee, hops and yeast. This product contains gluten. Best before February 2027. Oftewel... is tenminste houdbaar tot februari 2027. Ik weet niet precies wanneer die nou gebotteld is, maar ik heb het vermoeden 19... de code is... Nou, ik laat de code even zien voor degene die dat kunnen snappen. 17 Griekse ijs 17B0019. Ik gok dat dat betekent 19 februari 2017. Want volgens mij is deze inderdaad in februari 2017 voor het eerst verschenen op Untappd. Hij is een jaar of twee jaar, dikke 2 jaar oud. En hier komt hij. 19,2% alcohol, 500 milliliter. Via het Uiltje hebben we kunnen bevestigen dat het een ijsbok is. Hij is dus geijsdistilleerd, oftewel ingevroren. Want dan verlies je wat van het waterpercentage. Waardoor het alcoholpercentage hoger wordt. Volgens mij was het oorspronkelijke bier... 14, nog wat. Ik weet het even niet 100% zeker meer. En double bourbon barrel aged. Ik weet niet precies wat dat in dit geval betekent. Het kunnen verschillende dingen zijn. Het kan zijn dat het een blend is. Dat het bier bijvoorbeeld gebrouwen is, geijsblokt, op 2 verschillende bourbonvaten gerijpt, geblend. Double bourbon barrel. Het kan ook zijn dat het bier gebrouwen is. Op bourbon barrels is gegaan. Geijsblokt en daarna nog een keer weer op bourbon barrels is gegaan. Het kan van alles zijn eigenlijk. Ik weet niet precies wat het inhoudt. Mijn gok is inderdaad brouwen, bourbon barrel aged, ijsbok, bourbon barrel aged. Dat gok ik. Ik kan dus niet precies zeggen wat het nou helemaal moet zijn. Maar nou ja, dat dus. 2 jaar oud, ja. Ferry, echt waar. Superman. Ik vind dit zo gaaf dat ik deze van je heb mogen krijgen. Ik ben er echt ontzettend benieuwd naar. Dit zijn bieren die zie je niet snel meer. Dit zie je echt niet zomaar even in de winkel staan. Ja, met 19,2% en 500 milliliter is dit een middagbier. Zondagmiddag 1:30. Hier ga je de hele middag heel langzaam van nippen en lekker van genieten. Officieel, er is niks officieel aan. De meeste mensen zullen zeggen, dit is een geweldig bier om te delen. En dat klopt waarschijnlijk ook wel, maar ik had stiekem zin om deze even helemaal in mijn eentje lekker te van genieten. Degene die vaker kijken naar het kanaal, die weten de laatste paar maanden zijn best intens geweest. En ik zit echt wel weer op een plek nu dat het allemaal weer lekker gaat. Ik kom weer in mijn eigen ritme. En met 200 reviews is dit wel even eentje om het mee te vieren, dacht ik. Wat verwacht ik? Nou ja, met zowel rogge, haver en natuurlijk gerstemout een goede body... die jeneverbessen. Ik verwacht wat kruidige, misschien wat dennige tonen. Er zit een koffie door. Nou ja, ik ben benieuwd na 2 jaar wat de koffie nog doet. Ik verwacht niet veel koolzuur in een bier als dit. We gaan zien. Ik ben ontzettend nieuwsgierig wat dit gaat doen. Het
schenkt helemaal niet zo gitzwart eigenlijk. Tijdens het schenken is die behoorlijk donkerbruin rood getint. Met nog best een mooi schuimkraagje, maar laten we ook wel zijn. Ik heb deze uitgeschonken als een klootzak. Ik schenk hem ook niet helemaal vol. Ik wil hem goed kunnen ruiken. Het bier is super, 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 super donker. Ik zou niet zeggen gitzwart, maar wel heel erg donker. Als ik hem in het licht hou, ja, ik zie er eigenlijk niks doorheen. Maar het bier heeft een hele subtiel bruine hint. Maar eigenlijk wel gewoon neigend naar zwart. Mooie, crème-kleurige, mokka-kleurige schuimkraag met, ja, zoals ik al zei, ik heb me wat kloterig ingeschonken expres om een beetje een schuimkraag te krijgen. Want als ik dit voorzichtig had ingeschonken, had ik waarschijnlijk nauwelijks een schuimkraag gehad. Er zal ook niet veel van overblijven. Ik ben ontzettend benieuwd. We gaan eens even naar de neus. Ja, zeker. Koffie komt nog wel een beetje door. Je krijgt ook een beetje dat jeneverbessige, kruidige, dennige, heel licht. Maar voornamelijk echt een knal van vanille, bourbon-tonen, een beetje eiken. Stout komt er nog echt wel mooi doorheen hoor. Je krijgt echt wel die geroosterde mout. Het is niet het idee dat je meteen alleen bourbon ruikt. Je ruikt nog wel het basisbier eronder, maar de bourbon-tonen zijn wel heel intens aanwezig. Chocola. Een hele mooie, diepe, pure chocoladenoot. Ik krijg nog niet heel veel van de cranberry, maar ik denk dat maakt dat hij een beetje ademt en dat dat hopelijk in de smaak wat terugkomt. Cranberry verwacht ik een beetje wat rode fruit, zoetige tonen, maar ook een beetje een licht zuurtje van het cranberry. Daar hou ik wel van. En een mooie stout, zeker een vatgerijpte. Het mag echt wel een klein zuurtje hebben van mij hoor. Hij ruikt inderdaad fantastisch. Het is licht boozy, lichter dan ik verwacht had met 19,2%. Ik kan hier aan blijven ruiken. De koffietonen zijn echt heel mooi subtiel. Ik verwacht ook echt niet dat hij na 2 jaar dat de koffie dan nog heel erg doorkomt. Koffiebieren, even snel tussendoor. Koffiebieren moet je eigenlijk, net als een IPA, hoppige bieren, eigenlijk zo ver mogelijk drinken. Wil je dat de koffie goed doorkomt. De koffie zal na verloop van tijd wat vervagen. En in sommige bieren, een leuk voorbeeld, ik had het net even over Ferry van Beer Geeks. We horen nu van sommige mensen een dikke 2 maanden later die de Body and Soul, het Biergies, bier tegen ALS, nu aan het proberen zijn dat de koffie echt wel wat mellow is geworden. Hij overheerst ontzettend. Ik heb nog een flesje staan, dus die gaat binnenkort eigenlijk ook nog eens even open. Misschien kan ik ook nog een review hoor. Dat de koffie wat minder aan het worden is, wat mellow en de rest wat meer naar voren komt. Je krijgt hier dus inderdaad subtiele koffietonen, maar het is niet dat je denkt, zoals onze grote vriend Remy zou zeggen, koffie, mensen! Remy, die laten we hier nooit vergeten, dat snap je. Maar er zit zeker wat koffietonen in. Met dat lichte, wrangzuurig astringency van koffie. Genoeg geluld, we gaan hem even proeven. Ferry, nogmaals bedankt kerel. En proost. Ik wou bijna zeggen, goh, hij is verbazingwekkend mild. En de alcohol komt nu heel heftig door. Totdat je het slokje langzamerhand laat verwerken. En dan is die zeker aanwezig. Scherp. Niet super scherp. Nee, die scherp is het verkeerde. Hot. Beetje heet van de alcohol. Verwarmend. Niet scherp. Scherp is een ander. Scherp is dat goedkope sterke drank. Dat zijn die 12% sloeber bieren bij de supermarkt, weet je wel. Je hebt het over je Grolsch Kanon, je hebt het over je Gulpen Gladiator, een beetje hoog alcoholpercentage door goedkope lagers, zeg maar, goedkope sterkpils. Dat soort scherp, dat is het niet. Heet, hitte, verwarmend, maar wel fijn. Bourbon, heel veel bourbon. Body is mooi, stroperig, maar niet. Niet super dik eigenlijk voor zijn 19,2, maar een licht stroop. Nou, stroperig is het verkeerde woord. Maple syrup, dat soort stroperig. Niet stroop zoals wij kennen, maar meer dat siropige van maple syrup. Mooi zoetje,
Vanille komt mooi door. Droppig. Een beetje umami. Van het ketchup soja. Krijg. Ja, koffie komt in de finish mooi naar voren. In de smaak wat minder sterk. De bourbon tonen. De koffie. Die zijn het meest aanwezig in de. In de finish. Met inderdaad een aanwezigheid van alcohol. Maar niet op een heel vervelende manier trouwens. Het is wat heftig aanwezig. Ja, dat umami ketchup-achtige, soja-achtige. Komt in de neus wat verder naar voren. Er zit een lichte kruidige toon aan, waarschijnlijk van die jeneverbes. Ik heb nog even. Ik ben niet zo bekend met de smaak van jeneverbes zelf. Het is een kruid dat wel veel gebruikt wordt. Maar het, ja, het geeft wat kruidig element mee in een bier. Wat ik dan niet heel sterk doorkrijg is de cranberry. Maar ja, een bier dat 2 jaar al op de fles zit, dan kan het zijn dat sommige smaken wat veranderen. Er zit een fruitig component aan. Beetje dat jammig-zoetige, wat eventueel van de cranberry zou kunnen komen. Ik krijg niet echt een zuurtje van de cranberry. Er zit een... Het zou kunnen zijn dat hij na verloop van tijd als even een beetje geaard werd. Het zou kunnen dat er een licht zuurtje gaat voorkomen. Momenteel wordt hij, omdat hij nog net uit de fles is, wordt hij nog een beetje overheerst dan door de scherpte van de alcohol. Weer zeg ik het woord scherpte. Ik doe het woord scherpte, niet de hitte van de alcohol. Dit is namelijk wel een verraderlijk bier, want hij is 19,2%. Hij proeft ook. Hij smaakt ook sterk, maar niet dat ik zou zeggen 19,2%. Een tijdje geleden hebben jullie een mystery beer kunnen zien. Waarin ik achteraf van Uiltje dus Magic Gap had. Die was ook 19 of 20. En die vond ik verraderlijk zachter vergeleken met deze. Hier zit wel een beetje meer alcoholhitte aan. Maar verder gewoon echt wel een subliem mooi bier. Waarvan ik toch eigenlijk stiekem misschien iets meer verwacht had. Maar nog wel steeds een dijk van een bier, hoor. Voornamelijk waar ik op het moment een beetje een zwakte voor heb in mijn bier. En dat zit hier heel moeilijk in. Is een zijn die umami, ketchup, soja, dat licht zoutige. Ja, het is niet zozeer zoutig. Zout is wat anders, maar... zoek maar eens op umami. Umami is een soort van diepgang in een smaak. En umami wordt vaak vergeleken met soja. Wordt vaak vergeleken met ketchup. En dat soort... Het heeft wat zoutigs, maar niet zozeer zout. Het is weer net iets anders. En dat komt in deze heel erg mooi naar voren. En daar hou ik zeer veel van. Dus in dat opzicht ben ik nog helemaal happy. Ja, ik had ietsje meer rood fruit verwacht. En misschien dat straks nog een beetje verder naar voren gaat komen. En daarom, zoals altijd, check me Untappd ook. Want dan vind je het bier... Ik check ze vaak in pas als ik het bier zo goed als helemaal op heb. Ik hoop dat met deze nog een beetje fatsoenlijk over gaat komen. Met zijn 500 ml en 19,2%. Holy shit. Voor degene die onlangs de antivries hebben gehad van Moersleutel. Dit is in principe 2 antivries. En dan nog een klein tikje hoger met alcohol. Ik had ietsje meer rood fruit verwacht, maar misschien dat als hij een beetje developed. Ik kom even weer niet op het Nederlands woord. Als hij een beetje kan smaken, een beetje verandert nadat hij ademt. Op temperatuur komen. Ik heb hem trouwens gewoon op kamertemperatuur. Deze heeft geen moment in de koelkast gestaan. Ik heb hem nu net 2 weken in huis. Ik heb hem gewoon continu gewoon op kamertemperatuur gehad. Want ik vind een bier als dit werkt vaak het beste op kamertemperatuur. Misschien dat straks als die beetje adem nog een beetje van het rode fruit doorkomt. Maar momenteel is het gewoon inderdaad diepe chocoladesmaken. Beetje koffie in de finish. De bourbon komt mooi door. Lichte tannines van het eiken.
En inderdaad, het eiken zelf natuurlijk, de bourbon, dat soort dingen. Mooie umami-tonen. Koffie in de finish, had ik volgens mij al gezegd. Licht kruidig door de jeneverbes. En verder gewoon een hartstikke mooi bier. Echt waar, echt een toppertje. Sowieso 4,25 uit de 5. En check eens maar aan tafel. Misschien dat hij iets hoger eindigt uiteindelijk. Maar echt wel die 4,25 is die sowieso waard. Ik heb wel eens vaker gezegd wat betreft het uiltje trouwens. Hoe blijft hij aan het... Wauw. Als je dat ziet hoe dat aan het glas blijft plakken. Ik hoop dat jullie het een beetje kunnen zien. Ik heb het wel eens vaker gezegd over het uiltje. Soms kan ik wat negatief overkomen over het uiltje. Omdat ze de laatste tijd, de laatste paar maanden ontzettend aan de weg timmeren met hun fast and fresh. Bijna elke week volgens mij. Of om de twee weken komt er wel een nieuw bier uit. Hoppige bieren. Ontzettend vers. Veel productie. En dat ik vind... Ze leiden naar overproductie. De paar die ik gehad heb in het begin, het was hit en miss. Ik heb ze ook al lang niet meer allemaal geproefd. Soms zijn ze erg lekker, soms zijn ze gewoon water en missen ze diepgang. Maar die stout die ik over het algemeen tot nu toe heb gehad van het uiltje, blijkt toch wel dat ik vind, daar hebben zij echt, daar moeten ze echt wat meer mee gaan doen. En ze zouden wat minder al die hoppy ales moeten gaan produceren en overproductie en elke week iets nieuws uit willen brengen en liever focussen op bieren zoals dit. Waar dan misschien wat meer tijd voor nodig is en wat meer grondstoffen. Want het zijn geen goedkope bieren om te maken. Zeker niet als er ook nog haver en rogge door zit. Maar ik krijg er wel echt een veel mooier product voor terug. En ik leg bijvoorbeeld, ik weet niet wat deze kostte toen die net uitkwam. Maar stel dat zoiets, ik noem eens wat 15 euro kost. Ik zou liever 15 euro voor een van deze neerleggen. En er dan langer van genieten. Of 20 of zelfs 25 euro. Dan dat ik voor 15 euro drie fast and fresh heb. Waarvan ik achteraf dacht, ja, het was wat verfrissend hè? En dat is het wel. Kwaliteit over kwantiteit, zeggen ze. Nou, dikke 4,25 sowieso. Misschien dat hij wel op 4,5 eindigt op een taart. Houd gewoon in de gaten. En dat was hem in ieder geval voor deze 200ste review. Ferry, nogmaals, hartstikke bedankt. Iedereen, like de video. En als je hem echt leuk vond, abonneer je op mijn kanaal. Onder in de omschrijvingbox vind je links naar mijn Instagram en Untapped, mijn Facebookpagina en de website van de Dutch Beer Collective. Check it out. De website, hartstikke gaaf. Spreek voor zich als je hem bekijkt. En ik zou zeggen tot... Volgende review, nummertje 201. Proost.